Friesland is het land van terpen. Vooral op de Klaai in het noorden van de provincie binnen ze een soort te zien. In totaal binnen er in het Frieske gebied bij de Noordzeekust langs zo'n 1000 lietse en grote terpen te vinden. De eerste waren online om 600 van Christus in en ze hadden ontlieken nog het hier 1000 vertuten die. Daarna waren sedieken online en hier de terpen geen feitelijke functie meer. Opgravings in terpen lieten zien dat er op die terpen niet alleen nog hutwerkende boeren leven, maar dat er ook rijkdom woont. In de terp van Wienaam is een prachtige fibula voen, een mantelspelde, opgebouwd van goud en zilver. Dat zou erop tjutten kennen dat je eer een koning wennen had. Maar het bewijs daarvan is nog niet voen. In het Wierte Kwelderlaan bij de kustlands is het jet iets goed boerkje, maar meer wijn. Een paar keer in het jaar stroept het vruchtbare Klaailaan onder water. Voorheen tegen de boeren voor het stormseizoen maar haar spultje naar de woorden. Maar daar wordt het heel iets dreger om dat te houden, om te groen daar heel iets veeniger wordt. Men blijft winterduis liever in de klaaistreek. Maar shedden en dong beginnen ze grote bulten op te smieten, dat mensen en vee droege voeten op horen kennen. Letter worden de terpen zo groot dat er zelfs huizen en borkerijen opgebouwd worden kennen. Het woord terp is het oud-Frieske woord voor het dorp. In Greenslaan heet de terpletter wierde en in Noord-Duitsland warft. Al met al zijn er zo'n 1000 terpen opsmieten in het Sint-Wurgen Friesland en Greenslaan en in het totale Frieske gebied nog volle meer. De grootste en bekendste is haast 9 meter heeg, die van Hegebeintem. In het Sint-Wurgen Friesland binnen de meeste terpen te vinden in de regio's om Dokkum en om Frensjerinnen. Oostergo en Westergo zaten wij die gebieden nemen. Oostergo en Westergo werden in die tijd skierden door de Middelzee die het Westeroog Friesland heenrent. Westergo is het kerngebied van Friesland dat inbedden is in een grotere Noordzeecultuur. Er binnen nauwe verbindingen met Noord-Duitsland, Scandinavië en Engeland. Er wordt dus net alleen de borken, maar ook handel dreun. Na meer dan 15 eeuwen trouwe tjenst is de rol van de terp feitelijk uitspelen als om het hier 1000 hinnen de zeedieken online worden. In ongeveer 1850 beginnen de mensen de terpen aan te graven. Terpgroen bestaat om eens uit vruchtbare klaai en dong en dat is heel wurg. De groen wordt aanstutsen en vervierd naar plakken met een eerme boei. Zo kom ik alle voorwerpen naar boven die in de terpen bedobbel is. Ark, muntstikken en soms restanten van hele plaatsen en gebouwen komen te voorschijn. De grootste en bekendste opgraving van zijn hele terpenmeenschap is die van Ezinge in Greenslaan. Restanten van 84 borkerijen en 60 bijgebouwen binnen je voen. Uit de terp Tjitsma in Wienaam, Westergo, wordt in 1955 bij Tafal een prachtig versierde mantelspelde voen, de fibula. De versieringsliedje op die van sieraden die het voen binnen bij het graf van een Angelsaksische koning in Engeland. Het zou dus wijzen kennen dat er in Wienaam ook een voorname koning wennen had. Friesland had in de Ieren middeleeuwen in elk geval 2 koningen gehad, Oud-Gilles en Redbad. Die beide wennen trouwens in Utrecht en in Dorestad, dat doet iets echt uit het Frieske gebied jaren. Mijn man en macht werd er van 1991 al dold in de Wienamer terp, op zoek naar de sporen van een Frieske koning. Ze vinden van alles. Potten en diggels, munten en eknije fragmenten van dezelfde fibula. Heel wichtig is de vindst van een matrice van een goudsmid. Waar zou een goudsmid oorsta houden als aan het hoofd van een heel voornaam en riek man? Het echte, grote bewijs dat er een koning wennen had in Wienaam is nog altijd net leveren. Maar de opgravings hebben wel een heel soort informatie opsmieten over de wijze van Libyen op de terpen. In het midden van het dorp Terpen stiert Sint-Wurg vaak een tjerke. Voorheen lag op dit plak meestal een dobbe, dat de omliggende huizen wetter van broeken konden. Na de oorlog van de Zeedieken is dit net meer neder. En als in dezelfde tijd het christendom in deze regio opkomt, wordt dit plak gebruikt om godshuizen te bouwen. Zo vormt de terp ontjoert het uit daar nog heel vaak de kern van het Noord-Frieske dorp.